Hey, het is ik. Allee, eigenlijk vandaag is het niet echt. Ik ga direct zien waarom. Er was namelijk een meisje met een super mooie naam. Ook lol. Anyway, ze heeft mijn camera dus een hele dag overgenomen. Ik wens jullie veel kijkplezier. Tot ziens. Hallo. Hey. Hallo, ik ben Oke. Ik heb voor camera. I'm gonna have a great time. We gaan oliebollen eten. Ja, we zijn in oliebollen, dus we gaan nu naar kermis in Brugge achter oliebollen. Gaan we wisselen mijn camera voor uw kat? Nee. Lina! Kom. Dat is niet mijn punt. Bye. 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 Zeg je hallo tegen je eigen kijker. Issues van korte benen, oh my god. Oké, neem mijn fiets maar. Hallo. Amai, ik zie er lelijk uit. Boy, hoe lang heb je nog niet gefietst? Het is een jaar en een half geleden dat ik gefietst heb. This is gonna go great! Even een kleine shout-out naar mezelf. Ik fiets met fucking gat. Yay! Oké, go. Gewoon rechtdoor. Rechtdoor? Ja. Even tussendoor, ik heb dus al een jaar en een half niet gefietst. Hè. You're doing great. I'm proud, my child. Hallo, we zijn in Brugge, we zijn onderweg naar de Meivoor. We lopen nu in de winkelstraat. Sorry als ik te snel praat. Ja, ik weet dus totaal niet wie dat is. Ja, ik ben zo'n massalte fan. En we zijn, oh my god, ik wil een handtekening van je. Dan heb ik haar camera genomen, ben ik weggelopen en nu moest ze wel mee. Ja. Als je dat erbank hebt, dan ben ik zo pissed. Als je mijn nederbank hebt. Die handen zijn wat? Rood en opgezwollen van te fietsen. Like, ze wist niet meer wat dat een fietsstuur was. Dat noemt men niet rood van te fietsen, maar rood van kou te hebben. Hey hoor. En dat kan je oplossen door een jas te dragen. Ze zijn super warm, like. Ja, dat is wel waar. Hey, het is weer ik. En ja, we zitten hier eens in de bank. Doe maar je code hoor. Ik moet echt nog bekomen van te fietsen. Zo van girl, seriously. Is het oké? Kijk, nu zijn we op het zand. Like, having a great time. You happy now? Oké, ze heeft dus bonnetjes van hier en ze is kapot blij. Ja, ik heb lekker 4 gratis oliebollen. 4 gratis oliebollen, ik Ik heb er niet bij geknipt van waar dat is. Is dat van mij jullie? Nee. Oké, doei. Ik loop hier echt als een pasgeboren giraffe, want ik heb hakken aan. En dat zijn zo, ja. Ik heb mijn glitter shoes. Dat zijn dus zo'n steen. Overal in fucking Brugge. Mensen van Brugge kun je geen normale steen leggen, like bij ons in Kortrijk. Nee, al van die kleine stenen, waar dat super moeilijk. Ja. Weet je Hier wat? staat het wel op. Oh my god, kijk hoe blij, eerlijk, kijk hoe blij dat ze is. Even tussendoor, kijk, het is een fucking frituur. En het noemt de gezondheidsapotheek, what the fuck. En ze is weer kapot blij, want we hebben juist de kramen vol. Ja, wel, ik had er 9 vragen, maar hebben we er 15. Ça va. Zo excited. Oké, wat fuck, even tussendoor, kijk. What the fuck, what the fuck. Dankjewel. Zo ziet het echt gelukkig dus uit. Maar eens gekeken, want er is nog... Oh! She tried. She failed. Leuk hè? Hey guys, we're vlogging. We eten oliebollen. We hebben er 4 gratis. Yes! Alcohol, cocaïne overal, man. Some coke. Ja, Got my new setting powder. Coke, Chanel. Sorry als je het niet interessant vindt, maar wij vinden dat wel interessant. En nu gaan we eventjes oliebollen zetten op klassieke muziek. Follow me on Instagram, on Twitter. Nu moet dat zo face swappen. Want some? Hallo. We're having a great time. Moet ik eens de kleren afdoen, hè?
Oké. Ik denk dat This ain't working. Ja, even een kleine mededeling. Er is dus een nieuw Instagram account. Wauw, ik was direct fan. Ik heb het direct gevolgd, moet het ook doen. Noemt Oke Jokes. Wat een zalige Instagram pagina is dat niet? Like, dat is zo grappig. Het is een account van deze prachtige dame. We zijn onderweg naar het van de, ja, maar dat moet daar internaat. Ja. Hey guys, we're vlogging. Hello guys, we're vlogging. Ik kan dat ook niet op commando. Oei, het is bedampt nu. Ja. Niet altijd de elegantste, maar toch altijd de plezantste. She likes them black cock. Hello Bo. Ja, dat ben zo maar. Oké, doe het nog eens. En nu moet je kei subtiel zo. Nee, En dan is slop. Marijan, Marijan, Marijan. Zie maar dat je snel zet vanavond. We gaan nog een keer een poging wagen. En je krijgt een schone zwembad met een fikse korting van 4%. Marijan. Dank u wel. Heel jammer, maar vanaf nu ga ik het weer overnemen. Oh. Doei. Het was een leuke dag. De dag was best wel oké. Ja, we zijn trouwens in Gent, random. Ik weet niet hoe dat we hier beland zijn. We zaten vandaag in Brugge en nu zijn we ineens in Gent. Ja, moet kunnen. Oké, ja, dat was het dus. Ook al was het echt de stomste video ooit. De video was niet oké. Ik bedoel, oké. Nee, sorry. Ik wil jullie toch bedanken voor het kijken. En vergeet zeker niet mij te volgen op Instagram. Mij toe te voegen op Snapchat. Mijn Twitter, Facebook. Al de rest staat hieronder. En dan wil ik zeggen, zeker nog liken en subscriben. Ja, maar je kent het allemaal. You know the deal. Oké, je zei het niet oké. Maar het beste is, ik heb misschien gefietst met haar. Maar ik heb mijn been niet gebroken. Oké, sorry. Tot dat ik er weer zie. Doei!